Is dat een overeenkomst van een bepaalde duur dat je gesloten hebt? 3 jaar. 3 jaar, ja. Sowieso. 3 seizoenen. Het is niet dat je een andere functie opneemt binnen KFCSM ook niet? Nee. Nee. Elk zijn job. Ja. Wat gebeurt met de oude sponsors, of blijven die behouden? Het is zo dat continuïteit is belangrijk. Hè? Dus wij gooien nooit iemand weg. Wat dat sponsoring betreft, is het de bedoeling niet alleen Smart Solutions als sponsor binnen te halen, ook andere mensen, maar op een andere manier, dat kan paneels, dat kan dit, van alles zijn, van dat budget een beetje naar omhoog te krijgen. Het moet een beetje naar omhoog als we professioneel werken. Er bestaan geen heilig. En ook degenen die op de truitje stonden vorig jaar waren ook beheerraadsleden en ze hebben geen ruimte ter beschikking. Maar ze blijven hetzelfde engagement doen. Ook ik ben een sponsor van KFCSM, maar ik heb bewust gezegd, ik wil niet op dat truitje staan. Ik denk dat we daar iemand die veel meer duidelijk objectief heeft om op het truitje te staan. Voor mij was het ook een interessant gegeven met dat de amateurliga gevormd wordt. Dus vooral West- en Oost-Vlaanderen. Voilà, ja, dat is ook iets dat we zeker, ik heb dat hier al. Ja, wereldbeker tegen Wetteren, dat is Sint-Niklaas, dat is toevallig uit de regio. Dus al de ploegen wat tegen hem spelen zijn voor Frederik zeer interessant. Ja. Knokke, Ieper, Hullegem, Torhout, Sint-Louis-Winkel, Sint-Niklaas, Temps, Gent Zeehaven, Aalst. Dus dat is perfect in de regio waar Frederik actief is. Zeer welkom. En ik een Antwerpen ook misschien? Ervaring Ja. 9 euro uit? Ja. We hopen dat. Dat wordt de max. We gaan misschien een beetje spreken dat de Belgische nationale ploeg nu spreekt, maar eerst moeten we weer tegen de Walse ploeg. Dus dat we Antwerpen. Dus de Liga van België is een loting geweest, Frederik. Dan moeten we denk ik 3 keer winnen en dan spelen we tegen Antwerpen. Vorig jaar hebben we dat tegen gespeeld. Vorig jaar hebben we dat tegen gespeeld en dat was maar echt, Toeters en Baal. 10 stond, dat is financieel interessant. Ik hoor dat iemand toe zeggen dat de ambitie toch is voor de eerste amateurreeks. Is er een termijn op gezet? Ik denk dat in de voetbal is het moeilijk om termijn te zetten. Ik heb daar een ervaring mee met Deens. We hebben dat ook ooit een keer gezegd. We willen binnen 3 jaar naar tweede klasse. En we in het 3e jaar via licentieleden zijn we uiteindelijk toch in tweede klasse geraakt. Maar sportief zijn we niet geraakt. Dus het is zeer moeilijk om in de voetbal, en zeker op dat niveau waar wij spelen, we zullen zien, er komen ploegen van de vroegere 4e klasse over. Dat is Knokke en Westhoek. En ook Menen. Halenbekke, dat zijn 4 ploegen. Ik kan u zeggen, we gaan daar serieus mogen voor presteren om dit te kunnen verslaan. Dus het is niet, de voetbal van vandaag is niet meer zo dat de niveauverschillen die er vroeger waren nog altijd daar zijn. Maar aan de andere kant moeten wij onze club naar een hoger niveau brengen. En je kunt dat al doen met bestaande mensen. Ik denk dat we veel meer het onderste uit de kan van iedere individu moeten proberen te halen. En ook het collectief daardoor zullen versterken. En natuurlijk met de financiële inbreng van onder andere Smart Solutions en nog andere sponsors gaan we ook proberen in de toekomst het niveau van het spelerspotentieel nog ietsje naar omhoog te halen. Dus om te zeggen 3 jaar, ik weet dat we dan met 3 jaar elkaar weer gaan zien, Stefan, en we zeggen, weet je het nog dat je dat gezegd hebt? Dus 3 jaar lang. De belangrijke Stefan is in eerste instantie continuïteit. Dat is op alle vlakken belangrijk, voor heel de club, ook sportief. Dus vandaag dromen van volgend jaar kampioen te spelen, en dat dat niet realistisch is. Maar we mogen wel dromen wat te zijn, of je een trainer gaan zijn. En je moet minstens tussen plaats 8 en plaats 12 gaan. Ja. En dan bouw je met die mensen. En volgend seizoen, hoe weer een transfer zit, dan bouwen we verder. Dan krijg je die lat misschien een beetje hoger. Het is ook in het verleden altijd zo gaan. Als je onze opbouw ziet, dat ze altijd op dezelfde manier gaan. Ik denk dat dat hetzelfde veranderd wordt, maar op een hoger niveau. Voilà. De duidelijke en korte termijn doelstelling die wel mag publiek gemaakt worden, is dat we volgend jaar op geen enkel moment dit probleem willen komen, Stefan. Dus dat wil zeggen, zoals onze voorzitter zegt, tussen plaats 8 en 12 en misschien eerder een keer de eerste kloppen dan te moeten zeggen, we moeten opletten dat we meteen de laatste verliezen. Ik denk dat dat een beetje onze ambitie moet zijn voor het komende seizoen. Ik wil u ook zeggen van zaterdagavondvoetbal, is dat met nieuwe infrastructuur of is dat... Nieuwe infrastructuur. En de infrastructuur om onderspelen de naam hier, maar dat we kunnen zo de halve spelen, want staan er in op het. Dat is voor het nieuwe. Misschien tot een dekking zit alles op schema. Dus dan gaan we weer zeker. Ja, dat is ook goed dat het nou niet meer gekend is, zodat de bestedingen normaal lukken gaan heeft. Dus ja, dat praat worden van een ploeg effectief te beginnen. Dus, ja. Wanneer spelen we erop? Ik zie hier staan 1 2018 en Jan zit vorig jaar 2018, hè. Dus ja, dat is ook het voor dat is voor je ring, voor je ring.
zeker seizoen 2018-2019. Verandert er veel met de nieuwe structuren, de eerste amateurliga voor jullie? Of blijft dat Ik denk dat het belangrijkste is dat we eigenlijk in een reeks terechtkomen die zeer interessant is. Als je ziet 8 West-Vlaamse ploegen en de rest Oost-Vlaanderen, binnen Oost-Vlaanderen is het iets interessanter of geen Waalse ploeg. Op dat vlak is dat eigenlijk veel derbies. Het is 8 West-Vlaanderen, 6 Oost-Vlaanderen, 1 Antwerpen en 1 Brabant. Dus, en de Antwerpen is Bornem, die net tegen Temsel eigenlijk. En de Brabander is Halle, die een beetje uit de smeten ligt, voor het zo te zeggen. Maar goed, hij is ook geen onoverkomelijke plaats. Sint-Louis Winkelen, Hurgen, Aardenbeek. Knokken. Dat leeft allemaal bij ons, dat zit hier allemaal op dichtbij, dus dat is toch een pluspunt. Het zal wel een heel sterke reeks zijn. Het zal zeer sterk zijn, absoluut. Het zijn niet echt zwakke bloedjes erbij. Je ziet ook dat Knokken gisteren nog Laleman gaan halen van dingen. Dus ja, dat is allemaal 2 topkeepers. En dan gaan er nog een keer in bij, die toch in de tweede klasse gespeeld heeft vorig jaar. Het zal niet lukken zijn. Het zal niet altijd weer gelukken zijn, inderdaad. Doe je nog iets sportief of? Wij zijn rond. Ja. We hebben de vorige keer gezegd, we hebben met Bitter Milieu onze aanvalsleider binnengehaald. Een man die super scherp staat, die super gemotiveerd is, die een leider is, die een werker is, die Franse mentaliteit heeft, die onze jonge gasten gaan naar een hoger niveau kunnen brengen. En dan de rest ken je. We hebben een aantal belangrijke spelers kunnen behouden en we hebben ze rond met veel jonge, hongerige talenten in de kern van 23 volwaardige spelers samengesteld. Oké. Dan bedank ik jullie voor de aanwezigheid en voor de hopelijk mooie artikelen die we gaan onderschrijven. Belangrijk is dat hij Smart Solutions in de picture zet, want die mensen engageren zich toch voor onze club. Wij zijn minder belangrijk, ze gaan ons medium KFC gaan gebruiken om